Hier in Betiert, al vast 6 uur, wordt in het gebouw van Kunstwerk in Ljouwert alles remaken voor de online kaartverkeer. 2500 vrienden hier al een kaartje in de vaarverkeer en nu is het grote publiek onbaar. De organisatie van de slachter verwacht er aardig vlecht op een kooi. Ja, hij zit erop. Ja. Naar inschrijfformulier wandelaars. En dat werkt, ja. Dat hoe is het in 4 minuten. Keer eraan, hè? Ja, dat gaat heel raar. Ja, ik ben heel benieuwd hoe dat eruit ziet. Dat al die mensen daar achter de computer zitten in een pyjama. Dat is, ja, het is gewoon heel, ja, het is gewoon een kick. Ja. Hij doet niks meer. Nog steeds. Nog 2. Krijgt naar Jel van Jon binnen alle dik 10.000 startbewijzen de trochinnen. In 2,5 uur alle kaarten verkocht. De laatste keer had het ongeveer 3 uur vregen. Dus het is wat sneller gegaan. Ik jou alleen maar om dat het enthousiasme van de slachter ook griezelig groot is. Is de site constant in de loftwest of is het er toch correct even uit west? In het begin heel even. Uit zijn dat de eindstreek een stukje verlijn is om verkeerschaos in Jesterbjerm vat te komen, verhoort er niet om het concept van de slachtermarathon. Duizenden kuierders en cultuur onderwijs. De jongste deelnemer is 10 hier, de oudste 92. En in Trogsnee binnen de kuierders 50 jaar oud. Op dit stuit leidt Fruus de aandacht heel wat op de programmering, langs de route. Wij willen het een geweldig plaatsje van mij voor alle kuierders. 42 kilometer lang, goed vult, bij alle mooie kunst, cultuur, theater. En natuurlijk de hele organisatie op het gebied van logistiek, veiligheid. Wij willen een veilige slachtermarathon bieden voor Elsenien. En hier dit qua logistiek goed verint.